Take you krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. No hoor not lo, tambri pinu srefi, una de westra na man. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama strana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana. Hoor de atompandrong. Voel het rode zand onder de voeten. Gaat. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire? Ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Ik ben Krishna Lakpat en vandaag ben ik weer met mevrouw Ansari. Mevrouw Sari, hoe gaat het met u? Het gaat niet goed. Met mij oké, voor mij is het belangrijk gezondheid. Maar als we kijken naar de situatie, de mensen, nee, dat doet je niet goed. Oké. Mevrouw Aan, we hebben gisteren gezien dat er een geval zich heeft voortgedaan binnen de Nationale Assemblée. Met andere woorden, ja, ook meneer Bouva die bij betrokken is. Wat is precies gisteren gebeurd, mevrouw Aan? Nou, eigenlijk zou ik heel kort hierop reageren hoor, op uw vraag. Ik betreur het dat dat was gebeurd gisteren.
in het Huis van het Volk. En ik gaf ook aan de journalisten, kijk wat nu speelt, journalisten worden vaak of geïntimideerd, of men laat zien, weet je, van hey, wij bepalen, dat bedoel ik met de regering. Wanneer dit in het volk van het, of in het Huis van het Volk gebeurt, dan betreur ik. Maar ik doe van mijn kant natuurlijk ook een oproep naar beide kanten, de leidinggevende, de DNA-leden. Laat het niet meer gebeuren. En ja, ik haast me natuurlijk ook te zeggen, oh, de politie heeft zijn best gedaan. Ja, er was eentje die ik vond, waarom reageerde hij zo, maar nogmaals, ik haast me te zeggen, hij krijgt blijkbaar ook opdracht om te handelen. Maar kortom, ik vind het erg en laat het niet meer gebeuren, maar mijn oproep naar beide partijen, laat er balans komen. En als ik ook kijk naar de reden van mijn collega, die tegen collega Jogi schreeuwt van, je praat van rommel. Ach, men speelt met woorden in DNA. En als de voorzitter dat storend vindt, nogmaals, ik blijf zeggen, laat er balans komen. Omdat ik natuurlijk ook zie met een juf in de klas, wanneer je een jongen waarschuwt en uiteindelijk zegt de juf, kom hier of sta voorin, maar om gelijk zo te handelen, lijkt mij ook niet juist. Ja. Dus mijn oproep, ik betreur het en laat er balans komen van beide partijen, want wij hebben hier een job om voor het volk hun belangen te behartigen. Yes. Dus de politie heeft zijn best gedaan. En ik blijf zeggen, de politie is onze beste kameraad. En dat moeten we proberen hoog in onze vaandel te houden. Los van dat er natuurlijk soms wel wat minderheden zijn. Maar we moeten wel als burgers steeds het gevoel krijgen dat de politie onze beste kameraad is. Ja, maar mevrouw Anne, het is ook vaker voorgekomen dat het misloopt in het DNA, dat mensen tegen elkaar smijten met woorden. Worden er maatregelen getroffen tegen zulke mensen? Ik zou zeggen, kijk, we hebben nog 6 maanden voor de verkiezing om echt actief in DNA bezig te zijn. Laten we ons focussen, wat stoort het volk? Wat is de roep van het volk? Waar zit het volk te kampen wel problemen? En wij zijn hier, en ik denk dat het niks te maken moet hebben met oppositie of coalitie. Feit is dat het volk wel rondelijk met de dag steeds verder in, met de verhogingen van benzine. Ik blijf herhalen, de minister van Financiën is de slechtste minister, want hij kan goed besteding van geld doen. Ja. En wanneer wij eerlijk elkaar aankijken, genoeg voorbeelden waarbij wij zeggen, regering, je doet verkeerde prioriteiten. Was het nodig om een hotel te kopen in de miljoenen euro of dollars? Was het nodig met die kwestie Pan American? Is het nog nodig dat de president, minister van Buitenlandse Zaken continu nauwelijks voet aan wal zet in Suriname? Wat levert dat voor het land op? Wanneer ik vraag wat levert dat voor het land op? Feit is dat het volk honger lijdt, het volk met zoveel problemen om kinderen naar school te brengen, gezondheid, het kwaad is al geschied. De vraag is, hoe zal dit met zich meebrengen in de toekomst, het gevolg van dit zigzagbeleid, het gevolg van verkeerde prioriteiten, het gevolg waarbij de minister van Financiën niet luistert naar de vakminister. Dan wil ik een voorbeeld. We kijken naar het geval van water in Kommerwijnen. Ik had gisteren me al opgemaakt, was blij te zien de minister van Financiën aanwezig.
In lijn met die wet van aanbestedingen zou ik de minister vragen, minister, wanneer doet u aanbestedingen om buizen aan te schaffen, om aan te leggen voor waterprobleem in Komwijnen, zekere zorg Alkmaar. En niet alleen dat, Marienburg is er een gezin, niet een gezin, die hele straat, waar ze al 11 jaar daar wonen. En de familie moet iedere keer water kopen bij de buren die aan de hoofdweg. En nog geen 200 of 300 meter bekeken vanuit die hoofdweg. Gunstig. Is daar nu mogelijk dat er buizen wordt aangelegd? Ik krijg wel de informatie dat er een binnenweg daar van Tamansari wel iemand zo tekeer is gegaan bij een VHP-topper. En de volgende dag was het wel opgelost. Maar de vraag is dat de wijze van opkomen voor water, basisschool? Moet je naar een topper gaan en zijn vuil gaan uitschelden? Ik denk niet dat dat correct is. Dat voorbeeld moeten we ook niet nemen. Wij doen op onze manier om meer. En ik zal niet moe zijn om te herhalen. Het beleid van deze minister is onkant. En de vakminister zitten ook bij de raad in het raad. Want hoe vaak vergaderen we niet met de vakminister? En het antwoord is mevrouw Sadi, er wordt geen geld gealloceerd. Van onderwijs, van NH, die te maken heeft met waterproductie, van OW. Dus zeg ik ja, is de minister van Financiën die daar bepaalt. En dan kunnen ze met mooie volken verhalen. En ik had er ook opgemaakt gisteren, om antwoord te geven aan mijn collega Jogi. Ja? Wanneer hij steeds 16 jaar terug. We zijn 4,5 jaar verder. Dat heb je het volk niet beloofd. Dat heb je het volk niet beloofd. Dat heel wat mensen nu huilen omdat ze geen brood op tafel kunnen zetten. Dat heb je het volk niet beloofd. Dat heel wat middengroep, de braindrain, wegtrekken van leerkrachten, verpleegsters, technici, noem maar op. Waarom trekken ze weg? Omdat ze niet kunnen overleven. En ik zeg tegen u, ik roep Surinamers op om de woning op te geven, omdat ik er een heilig geloof als leiders eerlijk, oprecht, het goede voorbeeld geeft dat er wel genoeg is voor LP. De basisvoorzieningen, een dakbos boven zijn hoofd. En ik herhaal, deze regering heeft geld tot aan zijn tanden. Kijk maar naar het inkomenverschil van de vorige regering en deze regering. Kijk maar naar de government take. Op 11,50 liter dat je denkt wordt 673 SRW aan de overheid overgemaakt. En de oliegiganten of olieleveranciers krijgen maandelijk gemiddeld 6 miljoen SRW op basis van 1 liter brandstof dat wordt betaald. Dus waarover praten we nou? Het arme volk wordt steeds verder uitgeperst. En helaas, dat gisteren dat is gebeurd, jammer. Maar ik denk, nogmaals, ik hoop dat het niet herhaalt. Emoties sla je op, mijn oproep naar beide kanten. Laten we balans brengen en het werk voor het volk hier naar behoren kunnen doen. En dat het volk weet dat wij zaken het volk rakende keer op keer hier aan kaarten en Ansari zal niet meer worden om te herhalen. Yes. En mevrouw Ansari, ik heb ook eergisteren, dus dinsdag, gesprek gehad met de mensen die hun moneykartas of hun geld op de moneykartas zijn komen ontvangen bij de Surinaamse Postbaarbank. Maar dat blijkt het geval niet te zijn. Wat we hebben vernomen van de mensen is dat zij sinds 8 uur in de ochtend tot 1 uur wachten op hun geld. En het is al 2 maanden gaande dat hun gelden laat worden gestort. Hoe staat het daarmee? Weet u, ik heb het vaker aangekaart. Ik kom net van het kabinet, niet van het kabinet president, maar het mensen is op de dag, die allemaal aangekaart. Wat blijkt dat administratief verkeerde namen, verkeerde lijsten zijn gestuurd. De vraag is, of niet de vraag, is iets wat ik een aantal keren heb aangekaart, de chaotische situatie. En dan zegt men, ja maar mevrouw Sadi, dan moet u bij de minister van Sociale Zaken. Hoe vaak hebben we de minister van Sociale Zaken lijfelijk hier in DNA gevraagd om antwoord erop te geven. Ik word ook gebeld door de voorzitter van de Bank van Gepensioneerden dat het ook is gestort. Oh my goodness. Iemand die van pensioen alleen moet leven. En dan zegt de regering te laat, of foute boel, of verkeerd in de wachten. Doet de toppers van het land dat?
wachten ze na een maand om hun gelden te ontvangen. En dan refereer ik terug naar de minister van Financiën. Waar stelt de regering prioriteit? Dit is ongehoord, dit is ongegeneerd, dit is ondank, dit is onbeschoft. Om naar onze oudjes, seniorenburgers, mensen die getergd zijn door het beleid. Weet u, niemand praat meer over die OMO-kwestie. De koers die nu allemaal sky is geworden. En ik herhaal, de dag toen de minister van Financiën hier in het Huis van het Volk zegt, na vele aandringen kwestie OMO, mevrouw Sadi, je mag niet boos worden. Maar OMO is een verkeerde procedure. En wie betaalt het gelag? Het volk. Eigenlijk vanaf dat moment moesten ze het volk, moet het volk deze minister wegjagen. En het is onbeschrijfelijk dat leidinggevende hier de hele wereld rondreist, leidinggevende vechten voor een wetgeldelijke regeling, verhoging van de 3 machten. En ik herhaal via een medium, laat ze geen zand in de ogen strooien van het volk, dat wij ten aanzien van die dubbele salaris van DNA-leden, de pensioengrens willen optrekken, willen tekenen. Ik zeg, dien een aparte wet in en dan gaan we daarover zitten praten. Maar ga niet zand in de ogen van het volk strooien ten aanzien van die geldelijke regeling van die 3 machten. Ja, ik herhaal, het DNA-vergoeding is hier, dan heb je de rechterlijke macht, dan heb je de uitvoerende macht. Het is niet in balans. Je kunt het in balans brengen, maar is dit nu de tijd? Want ik ga eerlijk zeggen, geen enkel DNA-wet lijkt honger. Laten we ook solidair zijn met het volk, die nu helemaal is uitgeperst. En dan hoor je dit, dat oudjes, seniorenburgers, want gepensioneerden zijn zingende burgers. Hoe moeilijk is dat met de veilige bevolking die we hebben, dat je daar prioriteit wil stellen. Maar blijkbaar moet er niet prioriteit stellen. Het is niet blijkbaar, daar zijn de feiten. En meneer Joby moet ophouden om steeds aan te geven. En ik wil meneer Joby ook ophouden. Het verlengstuk van de regering, dat mag. Maar laat hij geen zand in de ogen strooien van het volk. Laat hij het volk vertellen hoeveel verandering hij heeft. Laat hij het volk vertellen hoeveel hij verdient. Ja? En steeds zeggen, 10 jaar terug, hij heeft de macht in handen. Ja? Laat hij de problemen van het volk oplossen. Dat zou mijn antwoord zijn aan meneer Joby. Maar helaas, ik had de ruimte niet meer om een interruptie te plegen. Maar we komen elkaar wel weer tegen hier. En ik wil afronden door te zeggen, doe je werk goed. Je bent het oog en oor van het volk. Ook de problemen van de seniorenburgers heb je bereikt om het te belichten. Dankjewel mevrouw Ansari. Ik hoop dat het volk dus dan informatie heeft kunnen winnen van dit interview. Ik wil u dan danken voor uw tijd dat u heeft vrijgemaakt om alles te belichten. En ik wens u ook een fijne dag verder. Ik zou u vragen, ja. Het heeft geen zin dat ik nu naar sociale zaken rijd om naar de minister. Want als de minister antwoord wil geven, was het ook al lang. Al maandenlang, niet vandaag, al vanaf vorig jaar. Weet wat de roep is van het volk. Dus van hieruit roep ik ook de minister, de verantwoordelijke van de sociale zaken, naar de minister van Financiën, de staat te stressen om antwoord te geven om het belang van deze burgers te behartigen. Dank u. Dank u wel.